Dit is de Oortwolkfontein in het centrum van Frenchier. Nevens Gon Frenchiërs de mooiste van de 11 fountains. De fontein zelf is net het probleem, maar wel de locatie, dicht bij de monumentale tjerken. Kloostermoppen die zoegen wetter op. Dus ja, als dat lang doorgaat, dan wordt de hele kerk aan de binnenkant zwart, want het droeg het net weer op. Begrafenissen kinderen al net, die maar uit als er een begrafenis is, want ooit dan gaat het door, kind net hierpen. Hier is altijd bij mensen in het kerk, dus zit vrijwilligers, om mensen rond te leiden in het kerk, nou die komen net eens droeg aan. Ik vind het een mooie fontein, maar over het plak hier we misschien toch wat oors besluiten moeten. Het wie net mijn vakkeur. Wij hier die even zo beter steen kennen? Nou, bijvoorbeeld bij de turfkade. Dat wie misschien een beter plak was, wetter bij wetter. Dan ga je minder skiën. Tjerkvaardij en de gemeente Waardhoeken binnen al drok in hoe lezen hoe het verder maakt bij de fontein in Frenchier. Het onthudgen van het wetter is een mogelijke oplossing. Verder wordt er tocht om de fontein net meer permanent spuitje te litten. Misschien is het inderdaad een idee om de wolk wat minder vaak aan te doen, zodat het ook uniek blijft voor de bezoekers. Hij staat nu continu aan als vanaf 23 maart. Misschien moeten we het unieke karakter van de fontein gaan bekijken door de fontein wat minder vaak aan te zetten. Wat denk je dan nog? Eén keer in het kwartier? Of, Nou, we kunnen kijken, misschien het ritme van het carillon van het stadhuis. Dat zou je kunnen doen. Maar we willen eigenlijk eerst eventjes kijken waar het monitoringsonderzoek op uitdraait. En dit wat ik net voorstel, dat is dan een richting waar je aan zou kunnen denken. De gemeente denkt voor eerst net aan het verplaatsen van de fontein. Wel hebben we de kerkelijke en borgerlijke gemeente opgeraad om het effect van de nieuwe fontein op de eeuwenoude kerken goed in de gaten te houden.